In 2017 is het initiatief Kwiek Beweegroute het beste idee van Ommel geworden. Na de verkiezing van het beste idee heeft de dorpsraad Ommel de Kwiek Beweegroute als burgerinitiatief ingediend bij de gemeente Asten. De Kwiek Beweegroute werd op woensdag 12 december feestelijk geopend bij de kluis in Ommel. Jan Aerts, voorzitter van de dorpsraad, vandaag de Kwiek Beweegroute geopend. Dat speelt al een tijdje bij jullie. Dat speelt altijd. Vorig jaar, zoals net in de speech gezegd, we hebben elk jaar kennen we een prijs toe aan het beste idee van Ommel. En dit idee kwam vorig jaar als beste idee uit de bus. Van wie was dat? Het was van Ans Knoops, inwoner van Ommel. Ja. En jullie vonden het beste idee? Wij vonden dat het beste idee, ja. Ook zeker omdat het bewegen van de ouderen en het langer in thuis blijven wonen van die ouderen. Het is belangrijk dat daar alle aandacht naar uitgaat. Wat is een beweegroute? Een beweegroute is een vaststaande route binnen het dorp, ook aangegeven. En gebruik maken van straatmeubilair. Ja. Dat betekent een lantaarnpaal om zo hoog mogelijk probeert te reiken. Een stukje slalom door paaltjes die er al staan. Het is echt uitgezet op hetgeen wat er al in straatmeubilair bevindt. Ja, je moet doen wat op papier staat. Je moet niet zien in een lantaarnpaal in klimmen en zo, dat niet. Als de ouderen in staat zijn om nog een stukje omhoog te klimmen, dan mag dat. Ja. Maar het is vooral bedoeld om de spieren een keer op te rekken en voor iedereen op de eigen manier. Dat is allemaal niet zo groot. Zijn er genoeg objecten om dat te kunnen doen? Er zijn genoeg objecten. Ja, echte bank, tegels, een stukje snel wandelen en dergelijke. Ja, daar behoeft alleen een tegel die aangeeft waar de start is en het einde. Ja, doe je dan individueel of ga je in groepen? Kan allebei. Individueel of in groepen of vanuit dagbesteding blijf actief of vanuit school. Kan allemaal. Hè? Maar tot 2017 is het idee gekomen en het duurt tot kerstmis 2018. Dat het gerealiseerd is. Is het zoveel werk geweest dan? Ja, het is inderdaad. Het vergaren van subsidies moet natuurlijk wel mogelijk zijn om het aan te leggen. Hè. Het idee is de jaarvergadering 2017 is het idee bekroond. Daarnaast met de aanleg gestart. Wat verwacht je ervan? Ik verwacht dat het goed gebruikt gaat worden. Ja. Vandaag de eerste keer gebruik ook? Vandaag de eerste keer, ja. Ja. Je hebt al mensen zien wandelen die al wat bewegingen gemaakt hebben. Zelf ook al eens gekeken hoe dat overkomt. Het is wel wennen om op straat zo gaan te doen. Het is alleen maar goed. Je voelt zelf al dat het goed is voor je lichaam. Als je omloop doet, dan vindt niemand te gek? Dan vindt niemand te gek. Er is hier echt goed gebruik van gemaakt wordt. En het wordt dadelijk een normaal straatbeeld. Wethouder van Sport, Janine Spoor. Je hebt juist een route gelopen. Dat ging goed af. Het voorbeeld moet u wel geven. Ja, ik ben blij dat ik het nog kan. Het zou maar zijn als ik als wethouder Sport die oefeningen niet kan doen. Ja. Nee, maar het waren leuke oefeningen voor jong en oud. Ik ben met een groepje kinderen meegenomen van Toverkruid hier in Ommel. En die deden allemaal hartstikke enthousiast mee. Ja. Wat de bedoeling is het hele dorp mee gaat doen? Het hele dorp gaat meedoen. Maar van Asten en Heusden mogen ze volgens mij ook gewoon komen. En het leuke is dat ze pijltjes neer hebben gezet op de grond. Dus voor de kinderen is het ook meteen een soort speurtocht. Ja, dat vinden ze natuurlijk fantastisch. En de oefeningen zijn eigenlijk voor iedereen uitvoerbaar. Ook al zit je in een rolstoel, later, ze moeten te doen zijn. Dus de primeur voor Asten, dat betekent Heusden en Asten volgen? Weet ik niet. Het was een burgerinitiatief vanuit Ommel. Best idee van Ommel. En zij hebben het verder geregeld. En als Heusden zoiets wil, ja, dan moet ze een idee daarvoor indienen. Dat kan altijd. Het moet van hen zelf afkomen, niet van de gemeente. In principe doen we dit als de ideeën van mensen zelf afkomen, ja. Het hoeft niet veel te kosten, wel. Ik zie alleen maar wat tegeltjes die dan... Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik niet eens weet hoeveel het kost. Maar als ik het zo zie, lijkt het me makkelijk te realiseren. Noah van Kerkhoven, wat zijn jullie vandaag hier aan het doen? Wij zijn een wandeltocht aan het lopen. Een wandeltocht? Dat is een nieuwe wandeltocht, of niet? Mm-hmm. Ja. Hoe gaat die? Dat is een wandeltocht rond Ommel en er zijn allemaal opdrachten waar je kan doen. En wist je al dat je tocht bestond? Van tevoren wist ik dat wel al, want wij hebben dat bord al een keer gezien toen we aan het spelen waren. Ja. Heb je al een keer je tocht gedaan? Nee, dit is mijn eerste keer. Hoe bevalt het? Goed. Ja. Kan je alle oefeningen ook doen? Wat? Kan je alle oefeningen ook doen? Ja. Ja? Is het dus niet moeilijk? Nee. Dan ga je het nou vaker doen met je vriendjes? Kan. Dat kan als je een antwoord. Ja of nee? Ik denk het wel.